Eet heerlijk! Jo, ik lust wel een groen bleetje nu. Nou, om eerlijk te zijn, ik lust inmiddels wel een ganse strook. Want ik ben mijn heel leven, hè, ben ik al aan het zoeken. Ook nog werk, hè, ook nog werk. Jo, want ik ging solliciteren, hè. Ik kom daar binnen, loog de baas door spiernaaks op het bureau. En die zag helemaal niks. Dus ik zag nog 10 minuten. Meneer, ben ik aangenomen? Nee, zegt er. Doe zo is het werk, niet liggen. Maar gelukkig heb ik een heel goeie vriendin. En die vrouw, hè, die is al meer als 30 jaar weduwvrouw. En gelukkig. Want die had je een vervelende vent. Jo, die moet je per se begraven worden in Jeruzalem. Dat heeft het niet gedaan. Nee, zag het steldig vuur. Toen is er alles een en opgestangen. Ik zeg, ga ze dan niet met mij metkomen samen naar zo'n echt datingbureau? Greet zag het, dat zou ik verrekken scheer willen, maar ik mocht het niet. Ik zeg, wat, ik mocht het niet? Nee, zag het. Je hebt 30 jaar geleden mijn vent moeten beloven. Nooit meer in een andere. Ik zeg, waarom heb ze dat in godsnaam beloofd? Ja, zag het, anders moet je er niet dood gaan. Nou, en toen was ik helemaal alleen. En met heel veel pijn en meute hadden ze 2 kandidaten voor mij gevonden. Ik was zo blij. Ben ik ook nog naar lieve Vera gegaan voor lingerie. Nou, hij die Vera mij, die had mij in zo'n hele strakke, corrigerende body gehezen. Hè. En ik moet zeggen, mijn hele tutti frutti, ja, die loog weer vers op een fruitschaal. Maar dames, ik geef je één tip. Doet zo'n ding nooit uit wanneer een kerel bij is. Alsof ze de lamellen hem leeglucht. Het was eindelijk de dag van mijn date. Ik ben fijn gewassen, mijn schoonste kladje aangenomen. En toen dacht ik op het laatst wetsen. Ik doe me geen onderbox aan. Nee, want kijk, ik kon tenslotte ook niet naar een concert met watjes in mijn oren. En mijn eerste date was een blind date. Maar dan een echte blinde date. Oh, en ik zie hem nog aankomen lopen met zijn hulphond. Mooie man met een lepraar. Hij kwam recht op me af. Met een hondje was eerder. En hij ging pal voor me staan. Grrrr. Ik zeg, waarom gromt je een hondje? Ja, zit de man. Is er soms een poes in de buurt? Ik zeg, waarom luister ik eigenlijk zo moeilijk? Ja, zachter, dat zal ik tegen het vertellen. Met een hulphond, Rex, dat is schijnbaar een Duitse herder en dat moet je gaan voet proberen. Dus ik ging met een hond naar boete. Ik zeg, Rex, dat is Fahrrad. Heeft hij een fietser gebeten. Even later zag ik, Rex, dat is Kätzchen. Heeft hij kat gebeten. Van de buurvrouw. Dus ik zag tegen mijn hondje, oh Rex, dat is klote. Je hebt je niet goed gemaakt. Geen ballen meer aan. En vanwege de teleurstellende dates kreeg ik van het datingbureau 69 korting op haar singlereis naar Oostenrijk. Nou, ik stapje die bus in. Hè. Oh, mooie mannen. Ik denk, yes. Deze vakantie kom ik aan het jodelen. Tot
Mariandel, tot die instapte. Zo'n volledig gerestaureerd vrouwens. Straks moelwerk. Luppen wie een kooikarper. Wimpers, alsof ze door de tochtstrip van de brievenbus keek. Een vers gestukte vuurgevel. En daaroverheen had ze zo'n groen poezelig truitje. En dan liep ze door een bus. Het was net een processierups. Jo, want alle kerels zijn juk. En wie we aankwamen in Oostenrijk, hadden we gelijk een speed date in de sauna. Nou, Marianne Del, die loog er natuurlijk al als eerste in. Gelijk de hele sauna verleegd. Jo, want hij schijnbaar ook nog een anusbleking had. En dat was een glow in the dark. Jo, en ik durfde niet erin. Nee, ik heb vroeger ooit een tatoeage laten zetten van mijn favoriete popgroep. Hier heb ik het staan. Doe maar. Was inderdaad een speeddate. Speedgat. En s'avonds hadden we dansavond. Bal des eenzame herzen. En alle kerels stingen op de vloer. Rondom Marianne Del. Zo dansen de hip-hop. En al die kerels dansen de flamenco. Jo, maar dan huur je de castagnettes rammelen. En ik zat als enige neven de kant. Helemaal alleen. Ik had alleen maar chance van Jackie. Schele Jackie. Maar ik zag nog Jackie. Wat is nou in godsnaam zo bijzonder aan dat rechteroog van dich? Wieso zag er? Ik zeg nou dat linkeroog van dich, dat blieft je nou een kijken. Greetje zag er, ik zin scheel van een honger in dich. Zeg je mij? Ja, Greetje zag er, die koont van dich. Het is net een Weber barbecue. Ik zeg, Sjaki, ik warm hem niet op voor een worstje. Greetje zag er, dan zeg ik het nou maar recht voor zijn raap. Ik zeg recht, dat kind toen niet. Greetje zag er, ik wil met dich naar bed. Ik zeg, Sjaki. Zeg, ik ben geen prostituut. Dat weet ik, zag er. Moet ik ook gaar niet betalen? Nou, mensen, dezelfde avond, heb ik nog een kerel op een kamer laten komen. Dezelfde avond. Jo, de man van de receptie sting aan de deur. Zo'n snorrijder. Guten Abend, Fräulein. Wat is dat probleem? Zeg, kom doe maar met, jongetje, kom doe maar met. Ik zeg, ziet u hier op de wc-bril aan de voorkant die grote barst? Aber Fräulein, dat had je ook morgen vroeg gekund. Ik reed hem zo paar hoor uit de snor. Ah, zegt er, ik zeg precies. De volgende keer, Greetje, dan let ze maar eens alleen op pensioen, want Greet, royale schoon wil zeggen grote veut. En Greetje, dan werd ze het wel. Nou, ik heb me wat kleintjes voorbij zien komen. Jo, dat stinkt er dan ook op, hè. Hush, puppies. Tot de leuke Turk van de DHL bij mij aan de deur sting. Oh. Ik zoek het pakketje niet meer. Ik zoek alleen zo'n schoon. Nou, ik reed dat jong naar binnen. En ik hoor hem nog zeggen, waarom? Ik zeg, deur hem.
ik reed hem alle kleren van het lief. Maar dat ging niet. Ja, en zag er dat al jaren zo bij de DHL. Jasjes te klein, schoenen veel te groot. Ja, mensen nog het hij allemaal op stond te zeggen. Besef ik en zag zelf. Wil ik nog een event krijgen dat ik mijn lat wat minder hoog moet leggen. Dus zie je klein, lelijk, mager, dik, scheel, mank. Of misschien al een heel ooi knar. Hey. Greetje wacht op u. Daarachter, aan de bar. Alaf!